Hout wordt van nature als duurzaam beschouwd. Bij Pfleiderer willen we deze aanspraak als natuurlijk duurzame onderneming volledig waarmaken. We zien onszelf als onderdeel van een circulaire economie en brengen dit al vele jaren in de praktijk door het cascadegebruik en gerecyclede grondstoffen. Op het moment zijn we al zover dat er geen boom meer hoeft te worden gekapt voor onze producten. Om onze aanspraak in de toekomst consequent uit te breiden, concentreren we ons op 3 aandachtspunten. Deze onderwerpen bepalen ons engagement tegenover onze stakeholders. Tegen 2025 zullen we het aandeel van post-consumer materiaal en in-process recycling verhogen van 40% tot 50%. Bij de aankoop van hout uit bosbouw blijven we voor 100% vertrouwen op bedrijven die aantoonbaar werken volgens de FSC en PEFC vereisten. Nu en in de toekomst. En tegen 2025 zullen we ons productievolume van spaanplaat met duurzame bindmiddelen tot 10% verhogen. Tegen 2025 zullen we onze uitstoot van broeikasgassen uit lopende operaties en aangekochte energie met 21% verminderen. In onze vestigingen wordt in totaal 85% van de energie geproduceerd uit biomassa. Op die manier besparen we tot een derde van de primaire energie. Tegen 2025 zullen we de uitstoot van broeikasgassen door de aankoop van chemicaliën voor onze spaanplaatproductie met 21% verminderen, zonder afbreuk te doen aan de productkwaliteit. We maken Pfleiderer tot een aantrekkelijke toekomstbestendige werkgever door systematische opleiding en bijscholing, gezondheidszorg, professionele ontwikkelingsperspectieven en een moderne balans tussen werk en privé. Om aan de hand van objectieve criteria na te gaan of onze vrijwillige verbintenis wordt nageleefd, steunen we op vaste regels, een levende managementcultuur en onafhankelijke certificering van onze principes, producten en processen. We zijn er trots op Pfleiderer met ons ESG-kader een nieuw tijdperk in te leiden.